Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe live video hier op Call of Duty Infinite Warfare. Vandaag ga ik de Erat Destiny uittesten en we gaan kijken of wij een mooie score mee kunnen gaan neerzetten. Wat de Erat Destiny is, dit is een submachine gun zoals je ook kan zien. En er zitten speciale abilities op. Zo heb jij de allereerste ability Roll the Dice. Wat inhoudt dat je bij elke keer als je inspant een random attachment op jouw Erat krijgt. Ik heb er sowieso al op staan de Eloscope, de Foregrip en de Quickdraw. Dus die vallen natuurlijk af. Die kan je niet krijgen als je inspant. Maar daarnaast kunnen we Laser er random opkrijgen. Fusion Mag er random opkrijgen. Stok er random opkrijgen. Particle Amp er random opkrijgen. RAM Servo er random opkrijgen. En een Suppressor er random opkrijgen. Dus elke keer als je inspant krijg je iets anders erop. Je moet goed opletten wat je natuurlijk opkrijgt. Daarnaast gebruiken we nog eens de Cluster Grenade, de Dexterity als perk, Ghost als perk, Hardline als perk en Hardwired als perk. Als Core Sticks hebben we nog eens aanstaan de UAV, de Bombardment en de Shock Sentry. Shock Sentry is best wel sterk, best wel chill om te gebruiken. Dus ik vind het helemaal mooi. En nog eens als Combat Rig hebben wij de Merc Combat Rig met de Steel Dragon Payload en de Infusion Trade. En Infusion, dat helpt erbij dat op het moment dat je geraakt bent, je health er sneller bij komt. Dus dat is onze class. Daarmee gaan we een Domination 6 tegen 6 potje starten. We gaan gewoon lekker knallen. We gaan kijken wat we kunnen gaan verrichten. Dus hopelijk tot in het potje. En vergeet niet kaart om die like op te rammen, want dat is awesome. Tot zo. Alright boys. Zoals je kan zien zijn wij in een potje gekomen. Met de Erat submachine gun in onze handen. De legendary vorm ervan. Ik ga zo hard dood. Ah, oh, die zag ik al aankomen, jongen. Kak. Op de map Genesis. Natuurlijk een remake van de map Strike Zone van Call of Duty Ghost. Super fijne map om te spelen. En waar je op moet letten is elke keer als ik inspan, staat er rechts onder in je beeld, staat de random attachment die ik op mijn wapen krijg. Dus als je nu rechts onder in je beeld kijkt, Fusion Mag heb ik er nu op staan. Dus elke keer als wij inspannen, krijgen wij daar een random attachment te staan. Het kan van alles en nog wat zijn. Alles wat je ook maar op dit wapen natuurlijk kan zetten, kan erop komen. En ik vind het mega lachen. Want je weet nooit wat er op je wapen komt te staan. Dat is ook een beetje lastig natuurlijk. Want als er opeens een silence op je wapen staat, moet je weer anders spelen, weet je wel. Maar deze Fusion Mag die vult mijn ammo automatisch bij. Dus ik hoef eigenlijk niet te reloaden. Dat doe ik wel. Puur omdat ik nu nog maar één kogel in mijn wapen had. Maar dat hoeft dus niet met Fusion Mag. Omdat de ammo er eigenlijk automatisch gewoon bij telt. Niet mijn vlag pakken, jongen. Ik gebruik de UAV als Core Streaks, de Bombardment en de Shock Sentry natuurlijk. En hier komen ze aan, hoor. Teammate, blijf daar campen. Blijf daar campen. Blijf daar campen. Blijf daar campen. Ga ik erin. Oké, nu moet ik opletten. Komt er een aan, hoor. Let op. Blijft hij daar wachten? Heeft hij me gezien? Ah, vieze camper, jongen. Kakke. Ah, dat was heel vies van hem. Eerlijk is eerlijk. Je kan zeggen wat je wil. Dat was heel vies van hem. Zo. Ik heb nu weer een silencer erop. Een suppressor, hoor. Maar die vet stond echt. Dat vind ik jammer, jongen. Waarom moest hij me nou zo hard opwachten? Nu ga ik jou opwachten, vriend. Kom maar. Als mijn team het even aanpakt, dan kan ik hem via hier beschermen. Ja, pak hem maar. Ik bescherm hem. Oké, nu staan wij te campen, hoor. Nu krijgt die vet hem terug ook namelijk. Pakken jullie aan en bescherm ik hem vanaf hier. Ze weten wel dat ik hier sta, dus ik moet wel voor opletten. Komt er een aan. Kijk uit, teammate. Ik heb hem al. Want als jij had hem al zelfs. Granaat naar binnen. Zet hij ons weer op te wachten, hè, deze gozer. Ah, onzin, jongen. Ik had die gozer ge... Ah, poep. Ah, shit, jongen. Oh. Dat ging niet helemaal goed. Rent hij... Oh, deze vent rent... Ze spelen een beetje pussy, moet ik zeggen, als ik eerlijk ben. Zo, 5 erom 5 staan we. Ze spelen een beetje pussy. Oh, ze lopen er echt pas op af als ze zeker weten dat het een coast clear is, jongen. En nu is het zo dat die Erat best wel veel recoil heeft. Dus dit soort afstanden zijn best wel lastig om te knallen. En submachine guns sowieso in deze game zijn al een beetje underpowered. Dus SL drivers die hebben eigenlijk al een kaart voordeel. Ik heb een leeftijd bij de way erop. Dus ik kan lekker hipfiren. Jullie fucking campers, holy shit, maat. Dat vind ik dus niet leuk. Ik kan je heel veel zeggen, maar dat vind ik dus nou net even niet leuk, hè. Zit hier allemaal. Ja, jullie hebben echt een vieze camper. Holy shit, ouwe. Zo, hij zit er nog steeds, hè.
Kijk, als je nou heel eventjes zit, dan mag het, weet je. Maar hij zit er de hele tijd aan. Fuck. Ah, die leestijd is wel fijn. Dan kan je goed hipfire, joh. Zo. Hop. Ik wil eigenlijk ook wel cam, maar dat kan niet met dit wapentje. Oh, weer met z'n tweeën. Ik had er niet op af moeten lopen. Ik had mijn granaat, die hit ze wel. Alleen die vette, die had een volle helft. Dus vandaar dat ik niet heel veel kon doen. Oh shit, naast mijn zeilen is een kak. We staan wel kaart voor nu op dit moment. Oh nee, niet. We staan maar 1 punt voor. Wat? Ik dacht dat we veel verder voor stonden. Dankjewel, teammate, voor de assist. Thanks. Want die had ik niet kunnen killen, namelijk. Ah, ik heb mijn Steel Dragon. Steel Dragon vind ik altijd grappig om te gebruiken, joh. Kijk hier, dit is toch lachen? Het ding is best nog wel sterk, hoor. Heel veel mensen gebruiken hem niet. Denk omdat ze denken dat hij slap is, maar... Oh, ja, hij is ook slap. Hij is ook slap. Hij is ook slap. Oh, kak, jongen. Ik zeg, heel veel mensen denken dat hij slap is, maar je moet opletten op de race ervan. Hij kan ongeveer, denk ik, 10 meter schieten of zo. En daarmee houdt het ook gewoon op. Dan komt hij niet verder meer. En dat is ook precies wat er nu gebeurde. Oh, kut. Ik dacht dat hij verder kon. Ik ben dood. Ja, shit. Ik heb geen blast shield. Ik sta 29 op 30. Ik ga best wel vaak dood. Maar zo zie je wel dat die submachine guns eigenlijk veel minder sterk zijn dan de Assault Drivers. En dat vind ik eigenlijk best wel jammer. Want Assault Drivers domineerden gewoon echt hard. Dus ik hoop dat ze daar nog wel iets aan gaan doen. De submachine guns mogen van mij allemaal wel ietsje sterker namelijk. Oh, de ronde zit erop. Oké, deze ronde hebben we verloren, man. 33-13 staan we. 1 capture, 1 defend. We hebben niet heel veel vlag gepakt. Ik heb het meer aan mijn teammates overgelaten. Maar deze tweede ronde kunnen we dat niet laten gebeuren, want dan verliezen we namelijk. Dus we moeten heel veel opletten. Ik hoop mijn bombardement en mijn sentry gun eigenlijk nog even te krijgen. Maar het is best wel lastig, want heel veel mensen die proberen die lange afstanden te pakken omdat ze assault rifles hebben. Alleen, ik kan dat niet. Puur omdat ik natuurlijk een submachine gun heb. Dus dat is even de moeilijkheidsgraad op. Dat is een sniper, doei. Dan ga ik niet eens proberen, want dan ben ik gewoon dood namelijk. Ze gaan allemaal naar B, jongens. Ze gaan allemaal naar B. Die moeten we even zien te pakken. Oh, de triple. Ook een granaat. Weet je wat, ik zet mijn sending gewoon daar neer, joh. Dat vind ik wel een goede plek eigenlijk. Bombardment heb ik ook binnen. Oké, ik heb B ook gepakt. Ik weet niet of deze raak gaat hoor, waarschijnlijk niet, maar... Oké, oh, ik heb 1 kill. Oké, fair enough. 1 kill is goed genoeg. Wat doe jij helemaal daar, joh? What the fuck, joh? Ik weet niet eens waar je vandaan kwam. 1 kill is goed genoeg voor mij. Mijn Sandicus staat mooi op B, dus ze kunnen eigenlijk niet meer naar binnen op dit moment. Ah, ze stonden nog steeds alle drie op me gericht, hè? Oh, wat een pussy's leeside hebben we weer. Dan kunnen we hipfire. Jongens, hebben we die Elo-scope die erop staat ook niet nodig. Ze durven niet meer B in te lopen, zie je dat? Het komt om een sentry gun die daar staat. Dus ik heb ze nu wel mooi te pakken hoor, daar op die manier. Zullen we A pakken, teammate? Gaan we dat doen? Nee, hè? Dat dacht ik al. Teammate pakt A niet, dan ga ik hem ook niet... Nou, zie je, die afstanden kan ik niet schieten. Ik moet daar weg. Dat moet ik niet gaan challengen. Dan ga ik dood namelijk. En dan komt hij via die kant. Dat soort dingen moet ik niet gaan challengen, man. Want dat soort afstanden dus. En dat is dus het probleem eigenlijk met de... Kut. Met de submachine dus dat soort afstanden... Oh, lekker dan. Kan je eigenlijk niet echt goed schieten. Puur omdat... Die assault drivers die power hebben. En de submachine dus totaal niet. Is ook logisch natuurlijk dat de submachine dus dat niet kunnen. Maar ik vind het net iets te extreem, maar... Kijk, de game is nu pas niet eens een weekje uit. Dus als de eerste update eraan komt, dan ben ik echt benieuwd wat ze allemaal gaan updaten, als ik eerlijk ben. Ik ben echt benieuwd welke wapens er iets sterker worden gemaakt, welke wapens er iets slapper worden gemaakt. Want waarschijnlijk gaan ze dat wel namelijk meteen doen. Oké, nu ben ik even de camper, sorry hoor. Ik had nog maar 1 kogel, ik heb heel snel die cable opgepakt, gek. Oké, goed gedaan, teammates, jullie hebben hem goed gedaan. Ik heb geen ammo meer, dus ik moest even wel die K-bar oppakken nu.
Oké, mijn Steel Dragon. Sentinel zet ik nu midden in de map in plaats van op B. Dus ik zet hem gewoon... Boom, daar neer. Oh, what the fuck. C verdedigd, zit nu allemaal B. Ik kan nog één iemand killen. Oh nee, ik kan geen één iemand meer killen. Lol. Nou, zo schakel je een heel fucking team uit. Dat was echt de hele team die ik daar heb uitgeschakeld. Holy shit. Teammate, kijk uit hoor. Ik heb een nieuwe bombarder, maar die roep ik meteen even in. Ik lig midden in de map, dat weet ik. Oké, Sentinel staat daar ook. Ik weet dat dit ding kan hipfire, daarom doe ik het ook. Ik moest rennen voor die granaat, joh. Lekker sentry. UAV erbij. Zo, jongen. Lekker bezig hoor, sentry guns. Ik ga lekker, joh. Ik heb weer een shock sentry, joh. Weet je, dan gooi ik hem gewoon weer hier neer. Ik krijg lekker, joh, op dit moment. Zo. Ah, jammer, man. Ik ging lekker, man. Ik had een juggernaut. Een live juggernaut als de eerste. Nee, de tweede al. Kut, de tweede al. Juggernaut teammate. Een juggernaut teammate. Ja, la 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 la. Ik had het niet eens door. Ik had het niet eens door. Maar de life juggernaut, die is binnen. Oh shit, maat. Woe, ik had al één juggernaut gehaald in de livestream. En nu heb ik de tweede juggernaut gehaald in de motherfucking video. Een juggernaut, voor de mensen die het weet, is een 30 kill streak. Eigenlijk hetzelfde als een nuclear van Black Ops 3. En we hebben een fucking life. We hebben een fucking life. Ik vind het helemaal goed, joh. We staan eerst natuurlijk met 79 kills in totaal. We hadden heel veel wapens opgepakt, dat is niet normaal. We hadden op een gegeven moment een K-bar in onze handen. We hadden een Mauler in onze handen, we hadden van alles en nog wat. Maar de live juggernaut is binnen. Nummertje 2 alweer. Ik ga het proberen bij te houden, dus nummertje 2. De game is pas net uit, dus ik ga lekker. 46.000 XP is binnen. Ik hoop dat jullie hebben genoten, jongens, van deze video. Als jullie hebben genoten, dan natuurlijk zoals elkaar blijkt. Nog bedankt voor het kijken, bedankt voor de support. En hopelijk ook weer, heel simpelweg... Tot de volgende keer. Vergeet niet te abonneren voor meer Call of Duty. En bye bye.